Leviticus 26. Gij zult geen afgoden maken, een gesneden beeld, nog een gewijde steen zult gij u oprichten. Ook een steen met beeldhouwwerk zult gij niet in uw land zetten, om u daarvoor neder te buigen, want ik ben de Heere uw God. Mijn sabbatten zult gij houden en mijn heiligdom ontzien, ik ben de Heere. Indien gij in mijn inzettingen wandelt en mijn geboden nauwgezet in acht neemt, dan zal ik u ter rechtertijd uw regens geven, zodat het land zijn opbrengst geeft en het geboomte des velds zijn vrucht draagt. De dorsttijd zal u duren tot de wijnoogst en de wijnoogst tot de zaaitijd. Gij zult uw brood eten tot verzadiging en veilig in uw land wonen. En ik zal vrede in het land geven, zodat gij nederliggen zult, zonder dat iemand u opschrikt. Ik zal de wilde dieren uit het land uitroeien, en het zwaard zal uw land niet teisteren. En gij zult uw vijanden vervolgen, en zij zullen voor uw aangezicht door het zwaard vallen. 5 van u zullen 100 achtervolgen, en 100 van u zullen 10.000 achtervolgen, en uw vijanden zullen voor uw aangezicht door het zwaard vallen. En ik zal mij tot u wenden, u vruchtbaar doen zijn, en u talrijk maken, en ik zal mijn verbond met u bevestigen. En gij zult het overjarige dat overgebleven is eten, en het overjarige zult gij voor het nieuwe moeten wegdoen. Leviticus 26. Yeah! En ik zal mijn tabernakel in uw midden zetten, en ik zal geen afkeer van u hebben, maar ik zal in uw midden wandelen, en u tot een God zijn. En gij zult mij tot een volk zijn. Ik ben de Heere uw God, die u uit het land Egypte hebt geleid, opdat gij hun niet meer tot slaven zou zijn. Ik heb de stangen van uw juk verbroken en u rechtop doen staan. Maar indien gij naar mij niet luistert en al deze geboden niet doet, indien gij mijn inzettingen versmaadt en van mijn verordeningen een afkeer hebt, zodat gij geen van mijn geboden doet en mijn verbond breekt, dan zal ik ook al dus met u doen en met verschrikking u bezoeken, tering en koorts die de ogen verteren en het leven doen verkwijnen. Dan zult gij te vergeefs uw zaad zaaien, want uw vijanden zullen het eten. Ik zal mijn aangezicht tegen u keren, zodat gij voor uw vijanden geslagen zult worden, en die u haten zullen over u heersen, en gij zult vluchten zonder dat iemand u vervolgt. En indien gij desniet tegenstaande niet naar mij luistert, dan zal ik u blijven tuchtigen wegens uw zonden tot 7 maal toe. En uw trotse macht zal ik breken, en uw hemel maken als ijzer en uw land als koper. Dan zal uw kracht te vergeefs verbruikt worden. Uw land zal zijn opbrengst niet geven, en het geboomte des lands zal zijn vrucht niet dragen. Yeah! Yeah! Leviticus 26. U tegen mij verzet en naar mij niet wilt luisteren, dan zal ik u nog 7 maal harder slaan naar uw zonden. Ik zal het wild gedierte op u loslaten, dat u van kinderen beroven en uw vee uitroeien zal, en uw aantal zo zal verminderen dat uw wegen verlaten zullen zijn. Indien gij u door deze tuchtiging nog niet tot mij keert en u tegen mij blijft verzetten, dan zal ik ook mij tegen u verzetten, en dan zal ik u ook 7 maal slaan wegens uw zonden, en over u een zwaard brengen dat wraak neemt over het verbond. Wanneer gij dan in uw steden bijeenkomt, zal ik de pest onder u zenden, en gij zult aan de vijand overgeleverd worden. Als ik u de staaf des broods verbreek, dan zullen 10 vrouwen uw brood in 1 oven bakken, en zij zullen uw brood afgewogen teruggeven, en gij zult eten maar niet verzadigd worden. En indien gij des zondag niet naar mij luistert en tegen mij blijft verzetten, dan zal ik mij met grimmigheid tegen u verzetten, en ik, ja ik, zal u 7 maal tuchtigen over uw zonden. En gij zult het vlees uw zonen eten en het vlees uw dochter zult gij eten. En uw hoogten zal ik verwoesten en uw wierookaltaren uitroeien. Ik zal uw lijken werpen op de lijken uw afgoden en ik zal een afkeer van u hebben. Leviticus 26. Yeah! Uw
steden. Zal ik het een pijnhoop maken en uw heiligdommen verwoesten. En ik wil niet meer uw lieflijke reuk ruiken. Ikzelf zal het land verwoesten, zodat uw vijanden die daarin wonen zich daarover zullen ontzetten. Maar u zal ik onder de volken verstrooien en ik zal achter u het zwart trekken. En uw land zal een woesternij zijn en uw steden een puinhoop. Dan zal het land zijn sabbatjaren vergoed krijgen. Al de dagen dat het woest ligt en gij in het land uw vijanden zijt, dan zal het land rusten en zijn sabbatjaren vergoeden. Al de tijd der verwoesting zal het rusten, de rust die het niet gehad heeft gedurende uw sabbatjaren toen gij daarin woonde. En ik zal vrees brengen in de harten van hen die van u zijn overgebleven. In de landen hunner vijanden, zodat het geluid van het opgewaaid blad hen opjaagt. En zij zullen vluchten, zoals men vlucht voor het zwart. En vallen zonder dat er een vervolger is. En de een zal over de ander struikelen als voor het zwart, zonder dat er een vervolger is. En gij zult voor uw vijanden geen stand kunnen houden. En gij zult onder de volken te gronden gaan, en het land uw vijanden zal u verteren. En wie van u overgebleven zijn, zullen in de landen hunner vijanden wegkomen vanwege hun ongerechtigheid. En ook vanwege de ongerechtigheden hunner vaderen, zullen zij evenals deze wegwijnen. Maar beleiden zij hun ongerechtigheid en die hunner vaderen in de ontrouw waarmede zij tegen mij ontrouw zijn geweest. En ook dat zij zich tegen mij verzet hebben, ook ik verzette mij tegen hen en bracht hen in het land hunner vijanden. Om vernedert zich dan hun onbesneden hart en boeten zij dan hun ongerechtigheid. Leviticus 26. Yeah! Leviticus 26. Dan zal ik mijn verbond met Jacob gedenken, ook mijn verbond met Isaac en ook mijn verbond met Abraham zal ik gedenken en ik zal het land gedenken. Maar het land zal door hen verlaten worden en het zal zijn sabbatjaren vergoed krijgen, terwijl het verwoest ligt zonder hen. En zij zullen hun ongerechtigheid boeten, omdat ja, omdat zij mijn verordeningen versmaden en van mijn inzettingen een afkeer hadden. Maar ook zelfs wanneer zij in het land hun vijanden zijn, versmaad ik hen niet en heb ik geen afkeer van hen, zodat ik hen zou vernietigen en mijn verbond met hen verbreken. Want ik ben de Heere hun God. Maar ik zal hun ten goede gedenken, het verbond met hun voorvaderen, die ik voor de ogen der volken uit het land Egypte heb geleid om hun tot een God te zijn. Ik ben de Heere. Dit zijn de inzettingen en verordeningen en wetten die de Heere gegeven heeft tussen zich en de Israëlieten op de berg Sinaï door de dienst van Mozes.